Vogelgroep Transparant viert dit jaar hun 15-jarig bestaan. En daarom wordt er flink gerepeteerd voor een speciale voorstelling. Wij repeteren voor de volgende jubileumvoorstelling. Die hebben wij op 13 april 2024, dus binnenkort, hier in de Schouwburg in Venray. En daar hebben we inderdaad, daar zijn al deze oefeningen en al deze repetities voor bedoeld. Dus we willen graag een mooie show kunnen presenteren en daar doen we ons best voor. Het thema van de show is de top 2000. Dus we hebben een aantal nummers geselecteerd uit de top 2000, gevarieerd samengesteld. En die gaan we brengen met de ondersteuning van de Big Band Flavor en Danshuis Venray. Dus het wordt een showavond. Is niet te vergelijken met de voorgaande. Nee, de vorige zeg maar, was Shop Till You Drop. Dat was toch een stuk zeg maar, waar meer spelsituaties waren opgenomen. Eigenlijk een verhaallijn zeg maar, wat zich dan afspeelde in een warenhuis. En deze show zeg maar, heeft meer het accent liggen op het show-element. We hebben echt een avond zeg maar, in de Schouwburg waarin we mooi kunnen uitpakken en dat kunnen ondersteunen met muziek, dans en met, ik zou zeggen, ga het ontdekken. Hoe is het gesteld met de kaartverkoop? Loopt die goed? De kaartverkoop loopt goed. We hebben nog geen, moet ik zeggen, het is nog niet zo dat op dit moment alles verkocht is. Maar wij hopen er natuurlijk op dat we kunnen spelen voor een uitverkocht huis. Dat is en voor de gemeenschap Venray een leuk verhaal, denk ik. Maar ook voor onze financiën is dat een prettig idee. Dus in die zin zeg maar, stimuleren wij natuurlijk en doen we er ook moeite voor om zeg maar, die kaartverkoop zeg maar, zo goed mogelijk georganiseerd te krijgen. Ja, en waarom mogen ze de show niet missen, de Venraynaar? Omdat ze dan een onvergetelijke ervaring gaan missen. Het is een geweldige show. Kaartjes voor de show op 13 april zijn te verkrijgen via de Schouwburg.